staart wat te gespreid. Wat is een mooie jongen. Dus mem zei, doe koers nog eens praten, dan moest die jongen zo bij, dan moest eerst even bij de pikjes zijn. En ik heb van het begin aan eigenlijk geen hand. Ogen niet te licht, even benen. Ik ga een brood aan. Zo januari 2007. En toen? Nou, toen ben ik in de rolstoel thuisgekomen. En toen zei ik zien mijn zoon, ik zei nou in de rolstoel blijven, maar het mag ik wel voor de trein rijden. Ik zei, ik ben voor het moslim. Nou idioot, wat slaat dat op? Ik zei, ik kan ze achter op een rolstoel zetten, islam. Waar hem net kent, die denkt, mondje, best du schoolmeester West, wat best een overzoon. Maar dat is zo weer heen, want die had een hartje van goud. 882, F kleur en beveiliging. Waarom hou je op? Nou, omdat het rennen minder wordt. Ik ga er al nog om, maar ik moet ophouden. Ik wil ook net hard zeggen wat maar met die hartzak. Slag voor wel, hè? Wat zie je nog straks doen? Nou, ik schrijf wat boekjes over de familie en ik ben op mijn boekje over kortekweelgang. Van mezelf en van de bijna van mijn pakenzeders. Ik ben de voorzitter van de Friese Kinderclub en ik maak voor jou een club, dus ik ga er ook te genoeg.